Je wordt wien op het EK Shorttrack in Dordrecht. De eerste medailles te verdienen. Een verslag van uw sportredactie. Het was een succesvolle dag voor de Friese shorttrekkers. Op de 1500 meter hellen Shinky Knecht en Daan Breusma de finale. Daarin rieden Knecht wat alle roentjes op kop. In de laatste ronde koerde nog een onval van de Rus Elie Stratov voorkomen we toch Knecht als eerste eindigt. Breusma ried naar een hele crazy plak en dus een bronzen medaille. Hij houdt favoriet Victor aan, zelfs efter hem en die wordt dus vierde. De goede stad liet het blitzkip in het Nederlandse kamp. Ja, maar dat is toch geweldig, jongen. Al die meesten hier en daar krijg ik echt een kick van en die zitten er voor u. Dus dan wil ik wel laten weten dat ik blij ben en het helpt echt, hè, al die meesten. En dat vind ik wel mooi, lekker kijk maar. Op de 400 meter helle Knecht de finale. Breusma stelde iets wat teloor en hij eindigde uiteindelijk als tweede in de B-finale. En dus is maar als zonde op de 400 meter. De finale wie een stuk spannender. Het was een strijd tussen Knecht en Victor Aan, de grote concurrent van het koor. Uiteindelijk wint de Rus. Knecht wordt tweede, nog krijgt vaar Jerry Stratov en Freek van der Wart. En derde nog is de Knecht in het algemeen klassement nog altijd een Bob Onger, maar een aardige vastsprong op Victor Aan, die dus tweede staat. Breusma zit op het vierde plak en had nog iets op een bronzen medaille. Snijn rieden de maalje nog de 1000 meter en de superfinale maar de 3000 meter. En vanzelfs ik nog de ploegachtervolging. Maar Shinky die is tevreden na een goede eerste dag. Mooi dag en goed rijden op 1500 meter en 400 meter. Ik denk dat ik daar naartoe mag klagen. Dat is gewoon een goede dag.